De zangers Frans van der Hengst en Wim Balk zijn, zoals zoveel tamelijk interessante mensen, dames en heren, geboren met de helm. Net na de Tweede Wereldoorlog was dat, waardoor ze dus niks meegemaakt hebben in hun leven. Gelukkig boden drank, sigaretten en diverse ziektes uitkomst. Frans en Wim ontmoeten elkaar reeds op de kleuterschool. 100 uit spraken de twee vrienden over het mooie weer en over de vraag of dat aan zou houden. En dat doen ze tot op de dag van vandaag nog altijd. De thema's die Frans en Wim zo meteen gaan bezingen beslaan zo'n breed spectrum dat we met een gerust hart kunnen spreken van een heel breed spectrum. En ook onderwerpen als het dagelijks leven en gek geworden hoeren op speed schuwen zij heel vaak niet. Tenzij het te erg wordt, want dan schuwen zij die onderwerpen natuurlijk als de pest. Want het blijven ten alle tijde zeer gevoelige mensen. Maar dat spreekt voor zich. Dames en heren, het duo Duits Bier. Hey, gij, hey, gij, hey, gij verrekt een homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent, tra la la. Stampel voor uw flikker en dan wil ik wel eens zien of dagen nog zo'n grote bakens zet. Ah. Hey, gij verrekt een homofiel. Minder jij nou werkelijk dagen bent. We gingen met z'n allen naar een feestje in ons geest. Daar waren we al in geen jaar meer geweest. Het was daar heel gezellig, maar toen ging de bel bezoek. Aan de deur stond ze een homo met een veel te strakke broek. En ik zei, hey, gij verrekt een homofiel. Minder jij nou werkelijk dagen bent. Stampel voor een flikker en dan wil ik wel eens zien of dagen nog zo'n grote baken zet. Hey, gij verrekt een homofiel. Minder jij nou werkelijk dagen bent. Aha. Ik wilde graag op dansles, want daar vinden vrouwtjes fijn. Je hebt hier snel een paarder, want ons dorpje is maar klein. Toen ging ik naar het dorpshuis voor de allereerste keer. Maar die gekke homo van die broek, die was daar toen dus weer. En ik zei, hey, gij verrekt een homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent. Stampel voor uw flikker en dan wil ik wel eens zien of dagen nog zo'n grote baken zet. Hey, gij verrekt een homofiel, minder jij nou werkelijk dagen bent. Aha. Zelfs mijn eigen vader ging vaak naar zo'n bioscoop. De gore hufter zat met zijn geaardheid in de knoop. En in zo'n donker zaaltje met wat actie op het doek ging potdomme en ons gezin zat voor een knaapje uit de broek. En ik zei, hey, gij verrekt een homofiel, minder jij nou werkelijk dagen bent. Stampen voor een flikker en dan wil ik wel. We zien op dagen nog zo'n grote bakenzet. Hey, gij verrekt een homofiel. Minder gij nou werkelijk dagen bent. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. Ik was een jaar of 7, ging logeren in Maassluis. Daar woonde tante Liesbeth in een afgebladderd huis. Het stikte van de ratten en de pleeder had geen slot. Op een dag trok ik hem open en toen keek ik in die grot. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. In de oorlog neukte tante Liesbeth bijna elke nacht. Met doorgezopen nazi's, want die waren aan de macht. Ze heeft zich na de oorlog daarvoor nimmer gegeneerd. En nog steeds wordt elke dronken mof met liefde getrakteerd. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee, er is geen god. Wij zijn twee fijne jongens, weten van de prins geen kwaad. We drinken soms een pilsje, ach je weet wel hoe dat gaat. Er zijn zo van die dingen en die maken ons dan boos. Met name tante Liesbeth met haar uitgereten doos. De kut van tante Liesbeth, het goorste wat er is. De kut van tante Liesbeth, die stinkt naar rotte vis. De kut van tante Liesbeth, je gaat eraan kapot. De kut van tante Liesbeth, nee er is geen god. De kut van tante Liesbeth, nee er is geen god. De kut van tante Liesbeth, nee er is geen god.
elke avond kom ik met mijn vrienden bij elkaar. We zijn dan met z'n tweeën en dat is een beetje raar. Er is iets dat ontbreekt, maar harde porno is het niet. We hebben 1000 video's, je weet niet wat je ziet. En met de broek op onze knieën kijken wij naar de tv. De stijve lul in onze hand, daar spelen we wat mee. We zitten op de bank en we vervelen ons kapot. We hebben nog iets nodig voor dat werkelijk genot. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Na 6 uur stevig stuipen zit de stemming er goed in. We zijn nu wel wat vrolijker dan straks aan het begin. De kattenbier zijn leeg en staan gezellig in de hoek. Het is tijd voor een verzetje bij de buren op bezoek. Die liggen al te slapen, want het wordt nu bijna licht. Het zijn van die bejaarden met de deuren stevig dicht. Daar staan we op te rammen en ze piepen van de angst. Maar wij gaan lekker door, want heerlijk duurt het langst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger. En het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Met welgemikte trappen wordt de deur nu ingeschopt. We stormen al naar binnen en de sfeer is opgeklopt. Die oudjes staan te smeken zo van alsjeblieft niet doen. Dus slaan we niet te hard, gewoon een kwestie van fatsoen. De beurt is aan de meubels en het hele interieur. Alles gaat aan flarden, hopsakee en geen gezeur. Na zo'n uurtje werken doen ons alle spieren zeer. Dus zeggen we nou het beste en tot morgen dan maar weer. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. Duits bier, Duits bier, Duits bier, een lekkere worst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst. De worst is voor de honger en het bier is voor de dorst.